Goedenavond, de beste luisteraars. Het is maandag 30 maart. De zomertijd is begonnen, dus we hebben nog lekker lang licht. En dit is aflevering 1196 van ons sportprogramma vanuit de startblokken. We hebben vanavond uiteraard de uitslagen van het Limburgs voetbal. De wedstrijden die zijn doorgegaan. Plus de schaatsvrienden, de Limburgse schaatsvrienden uit Geleen. En bij ons in de studio is Jan de Koning, de voorzitter van die vereniging, aanwezig. En we gaan praten met de voorzitter van Panterij, dus de tennisclub die in Limburg zit. Ja Jan, schaatsen op 30 maart, dat gaat geloof ik niet meer hè? Eergisteren is er nog een wedstrijd geweest in Enschede. Hier ben ik ook, ik ben wel te verstaan. Ja. Een wintertriathlon geweest in Enschede. Maar hier is de baan nu ruim een week dicht. Laco heeft hem de derde week van maart dicht gedaan. En wij als Limburgse schaatsvrienden hebben de eerste 2 weken van maart nog ijs gehuurd. Maar daarna was het toch eigenlijk wel over. Oké, prima. Dat horen we zo meteen na de volgende platen. Ja, we gaan verder met de voorzitter van de Limburgse schaatsvrienden hier in Geleen. En dat is Jan de Koning. Welkom Jan. Ja, goedenavond. Ja Jan, de Limburgse schaatsvrienden is een fusievereniging die pas geleden notarieel bekrachtigd is. Ja, eind februari hebben we dan eindelijk de statuten kunnen ondertekenen van Limburgse schaatsvrienden. Er waren vroeger 3 verenigingen, schaatsverenigingen in Limburg. Althans in Zuid-Limburg, Zuid- en Midden-Limburg zeg ik altijd. Mergeland en Geleen waren al gefuseerd een paar jaar geleden tot schaatsvereniging Zuid-Limburg. En IJsvogels had je daarnaast nog. Een paar jaar geleden hebben ze gevraagd van Jan, wil jij het fusietraject, want IJsvogels en Zuid-Limburg wilden toch ook bij elkaar. Wil je dat proces begeleiden? Dat is gebeurd en daarna ben ik eigenlijk een beetje blijven hangen om voorzitter te worden. Dat was helemaal niet mijn bedoeling, want ik wil gewoon lekker schaatsen en overal ook veel wedstrijden schaatsen. Maar goed, op een bepaald moment voel je toch wel een verantwoordelijkheid en die heb ik genomen. En eind februari kwamen we bij elkaar tegen bij Laco, hè, want er was een wielerwedstrijd en een schaatswedstrijd van de hockeyers die tegen elkaar reden en schaatsten. En toen kwamen we weer in de praat. Ik kwam op dat moment net bij de notaris vandaan om de statuten. Die had ik net ondertekend, want zo'n traject moet officieel bekrachtigd worden. En dat is toen gebeurd. En zo'n fusie heeft natuurlijk meerwaarde voor de schaatsers hier in deze regio. Je hebt nu 1 stem in de regio. Je praat namens alle schaatsers die verenigd zijn bij Limburgse schaatsvrienden. Dat zijn een kleine 400 leden. En als je dus bij iemand aan tafel zit, bij een wethouder of bij de exploitant van Laco. Nu zijn wij met zomertrainingen bezig. Dan praat je ook bepaalde accommodaties. Dan zeg je iets. Dat doe je niet namens 1 persoon, maar dat doe je namens gewoon een hele vereniging. En dat is veel krachtiger. Wat is er voor jullie dan te regelen met de politiek, met een wethouder? Bijvoorbeeld. Ja, het hele belangrijke is, wat eigenlijk iedereen hier in de regio wil, is dat er gewoon een kap op, en ik zeg met name gewoon, maar dat bedoel ik natuurlijk niet zomaar gewoon, want dat is een hele onderneming. En ik ben al jaren bezig om dat ook voor elkaar te krijgen, voor die tijd voordat ik voorzitter was al, namens een werkgroep. Om een kap in Geleen te krijgen, zodat we weersonafhankelijk, heet dat dan, kunnen sporten. Want je hebt het afgelopen jaar winterperiode gezien. In oktober is het nog veel te warm. Dan schijnt de zon onbarmhartig op de ijsvloer en kunnen ze geen ijs maken. In december was er veel wind. Dan waait het ijs weg. In januari hadden we weer zo'n situatie. Ja, dat is gewoon niet prettig. Heb je een kap, kun je in elk geval die weersonafhankelijke situatie creëren. En ik weet zeker dat er dan ook veel meer schaatsers komen en blijven hangen. Want nu nog één ding. Nu weet ik, een aantal mensen van onze vereniging gaat wekelijks 2 of 3 keer naar Eindhoven, omdat daar wel een kap op zit. Dat zijn de echte schaatsers dan, hè? Ja, maar die zijn bij ons ook. Maar dat zijn de mensen die er veel voor over hebben om naar Eindhoven te rijden. Want het is toch 3 kwartier rijden voordat je er bent. En ook weer 3 kwartier terug. En je bent 1 uur, 1,5 aan het trainen. Dus je hele avond, daar ben je ermee bezig. Het enige voordeel is, want ik zeg van jongens, kom weer terug in Geleen. Want we hebben hard iedereen nodig om hier een vuist te maken. Ja, het enige wat ik niet kan weerspreken is dat ze daar altijd kunnen schaatsen. En dat hebben wij afgelopen winter wel weer gemerkt, dat bij ons niet kan. Dus voor die 400 leden van jullie vereniging is er eigenlijk niet genoeg ijs om in het van oktober tot en met midden maart te schaatsen? Ja, nou, het punt is afhankelijk van de weersomstandigheden. Juist, dat is het probleem. Er is voldoende ijs. Wij huren 4 avonden
de buitenbaan. We hebben in het weekend de binnenbaan. We hebben ook op maandagavond nog de binnenbaan voor de beginnende schaatsers. Het Klune-project. Mensen die dan voor het eerst of weer opnieuw leren schaatsen. Of hun eerste stapjes op het ijs zetten. Dus wij huren genoeg ijs om aan onze eigen behoeften te voldoen. Maar juist die periode dat het waait, regent enzovoort. Daar willen wij, in die periode willen wij ook gewoon kunnen blijven schaatsen. En maar van wie is het afhankelijk dat die baan overkapt gaat worden? Van de gemeente, van LACO zelf. Nou hebben we wethouder Geut een paar weken geleden hier in de studio gehad. En ook die vraag gesteld van die overkapping. Hoe zit het nu? Heeft wethouder Geut geantwoord van dat ze maar komen met plannen. Dan kunnen we nog altijd zien hoe dat uitgewerkt kan of mag worden. Ja, volgens mij, maar dat is mijn informatie. Alleen Geut weet het van zijn kant. Ik weet dat LACO een plan heeft ingediend. Of in elk geval een voorstel heeft ingediend om de ijsbaan te overkappen. En mogelijk nog meer bij LACO Glanenbroek. Als Geut zegt laat ze maar komen. Dan is er ergens een omissie. Of iemand spreekt niet helemaal de waarheid of het moet nog komen. Maar mijn informatie is dat LACO het heeft neergelegd bij de gemeente. Ja. Maar het is ook al jaren zo dat die baan 's avonds op tijd dicht moet. Hè? Omdat er geluidsoverlast of lichtoverlast is. Nee. Dat mag tot 10 uur 's avonds? Of? Ja, maar dat is over het algemeen lang genoeg. Want de meeste die... kijk, onze trainingen op de dinsdag en de donderdag zijn van 6:30 tot 8. En de trainingen op de maandag en de woensdag die zijn van 7:15 tot 9:15. En een deel is dan ook openbaar. Dus iedereen mag dan komen. Dus dat vermengt zich dan ook wel met elkaar. En degenen die dan later komen, zeg maar, die gewoon een kaartje hebben gekocht bij LACO, die kunnen dan tot 10 uur doorschaatsen. Ik denk dat dat over het algemeen lang genoeg is. Ja, de vereniging bestaat er nu ongeveer een maand. Jullie hebben officieel een maand, ja. Nieuwe kleding hebben jullie ook aangeschaft of kunnen de leden aanschaffen? Want ik heb het ook maar even meegenomen. We hebben de hele zomer erover gedaan om een goed logo met kleuren en dergelijke te bedenken. En dan aan verschillende mensen te laten zien. Hoe ziet het eruit? Hoe komt het over? Dus ja, ik heb het hier bij me. Dit is een wielershirt, want ik vind namelijk ook dat in de zomer Limburgse schaatsvrienden te zien moeten zijn op de wegen in Limburg. En dan met de racefiets. Maar je kunt er ook fantastisch in skileren. En ja, dat is toch prima. 3 schaatsen symboliseren vrienden. Rood, wit en blauwe accenten. Prachtig vind ik. Ik vind het zelf een hele mooie kleur. En op de mouwen, ja, zeg jij het maar. De Limburgse vlag. De Limburgse leeuw. Ja, precies. En daarmee straal je toch uit dat je van Limburgse schaatsvrienden bent. Ja, nu jullie vallen onder het district Zuid. Ja. Dat is de regio Zeeland, Noord-Brabant en Limburg. Hè. Dus we schaatsen als wij wedstrijden in het gewest schaatsen in Breda, Tilburg, Eindhoven of Geleen. En dan met deze kleding, dan ben je gewoon opvallend. Dan hoor je erbij. Ja. Als wij op andere banen komen, overal zie je waar de ijsclubs bepaalde outfit hebben. En nu komen wij... Maar was dat van tevoren dan niet? Als jullie er waren wel jasjes. IJsvogels had jasjes. Zuid-Limburg had jasjes. Maar wij hebben nu gewoon complete pakken. Dit is het wielen. Ik haal hier gewoon het wedstrijdpak uit de zak. Daar heb ik een paar weken geleden het clubkampioenschap voor het eerst mee geschaatst als proef. Ja. Weet je, dat is ook dat is gewoon echt zo'n strak wedstrijdpak. Ja, wat je ook op de Olympische Spelen ziet. Dus, Ja, alleen, ik moet er wel heel eerlijk bij zeggen, die pakken van de Olympische Spelen, die zijn 500-600 euro. En deze is gelukkig wel iets goedkoper, want zoveel hoeft het ook weer niet te kosten. Nee, en natuurlijk ook jasjes voor onszelf en voor de trainers en voor iedereen die maar... En morgenavond hebben we nog een pasavond. En dan kunnen afgelopen vrijdag hadden we er 1. En morgenavond hebben we er nog eentje. Is er veel belangstelling dan van jullie schaatsvrienden? Ja, ik zeg ja, het mag nog meer hoor, zeker. Maar mensen moeten er ook een beetje aan wennen, denk ik. Maar ik denk toch dat we komend jaar met... in elk geval met een man of 50, in elk geval in deze kleding gaan schaatsen. En weet je, het moet ook opbouwen. Dus ze passen de kleding. Ze kunnen zelf op de website bij de fabrikant kunnen ze het bestellen. Dat is, ik zal het 1 keer noemen, dat is Forte. Dan kunnen ze het bestellen en dan krijgen ze het gewoon thuis gestuurd. En dan, wat je wilt, je kunt dus van alles. En daarom die paskleding. Je kunt dus gewoon zelf nu een L'tje, een M'tje of weet ik wat
En dan vul je op die website dat in en dan wordt het thuisgestuurd. Oké, na de plaat gaan we praten over jullie zomertrainingen. Tot 9 uur is dit Vanuit de Startblokken. Het sportprogramma voor de ware liefhebber. Boom shakalaka, what the people them want. I do the granny sugar. I do the boom shakalaka to the dance out pool. Ja, boom shakalaka, Jan. Dat gaan jullie nu in de zomermaanden ook natuurlijk doen, hè? Zonder ijs, maar toch trainen. Wij hebben afgelopen jaren altijd in het Daelijke Bos getraind op dinsdagavond. Met jeugd en een groep recreanten. Vorig jaar hebben we dat ook gedaan, maar toen hebben we er op de donderdagavond. Want dinsdag en donderdag trainen. Hè, en dan in de winter zaterdag een schaatswedstrijd. Dus dan verdeel je het wat over de week. Zaterdag of zondag een schaatswedstrijd. Dat is altijd goed. Die dinsdag en die donderdag die handhaven we dus ook in de zomer. Donderdag vorig jaar hebben wij voor het eerst een hal gehuurd om met z'n allen zomertrainingen uit te voeren. Ook voor het saamhorigheidsgevoel. Dus jong en oud kwamen bij elkaar bij Fitland om 1 keer in de week dus op die donderdagavond te trainen. Core stability met schaatsprongen en stappen en schaatsplanken. Dat ken je waarschijnlijk nog wel van Erik Heiden die met die schaatsplanken heel erg in de weer was. Plastic schoentjes aan of plastic sokken. Of gewoon een paar geitenwolle sokken over je schoenen gaat ook prima ook. Maar dat soort dingen hebben wij toen vorig jaar gedaan. Dat gaan we dit jaar weer doen, maar niet bij Fitland, maar bij LACO. We blijven gewoon bij LACO. En we combineren het nu in de zaal en met fitness. Wat is het dat LACO zich op dit nu zo een profileren is? Of af en zaten tegen Fitland? Ja, dat weet ik niet. Daar ga ik verder niet tussen zitten. Wij hebben gewoon gevraagd van, hebben jullie een hal? Dat is voor ons belangrijk, want we willen dan gewoon op die donderdagavond ergens binnen kunnen trainen. En we hadden van de winter een keer, omdat er geen ijs lag, hebben wij een keer een avond in de fitnessruimte mogen trainen. En toen dacht ik van, misschien is dat wel goed om dat de hele zomer door te doen. En dan niet elke week. Ja, in april doen we het wel elke week, omdat er dan nog geen hal beschikbaar is. Hè, want het handbal gaat nog door en alle andere zaalsporten. Maar in mei, juni en juli dan kunnen we het om de week doen. Fitness en core stability training, die schaatsprongen, stappen, dat is een hele goede samenwerking om je spieren op een andere manier te trainen dan alleen maar de fiets te pakken of alleen maar te skileren. En dat is natuurlijk ook goed. Dat doen we ook allemaal met veel plezier. Maar dit doen we erbij. En denk je ook dat dat de resultaten gaat afwerpen als jullie in oktober weer op de baan gaan schaatsen? Dat is natuurlijk wel de bedoeling. Zeker de bedoeling. Ik denk dat dat wel gaat lukken, ja. Ja. En jullie hebben ook clubkampioenschappen gehad. Eind februari. Ja, daar hebben jullie vorige week nog iets van op televisie ook laten zien. Dat is gewoon ook een leuk evenement en gezellig. En er wordt natuurlijk hard geschaatst om de medailles, om kampioen te worden van je club in je categorie. En die tijden die daar geschaatst worden, zijn die vergelijkbaar met wat voor niveau in Nederland? Het niveau, ja, wat zullen we zeggen? Het niveau van gewesten. En je moet af en toe er is eentje tussenuit hebben die er bovenuit springt. Overigens, een van onze Limburgse schaatsvriendinnen is nu geselecteerd voor het gewest om in een selecte groep, een soort elitegroep, meer te gaan trainen. En hopelijk dan ook door te breken naar een ander podium. Maar hoe oud is ze? Ik denk, even kijken, het is Femke Thiessen. Ze zal een jaar of 14, 15 zijn. Ik weet niet uit mijn hoofd, maar zoiets. Dus die staat aan het begin van haar carrière. Maar deze dame heeft heel veel ontwikkeling afgelopen jaar doorgemaakt. En wie zijn de trainers dan bij jullie vereniging? Ja, haar vader is bijvoorbeeld ook trainer. Bart Kooijman is trainer. Jorrit Jansen is trainer. Ella Leurink is trainer. En Ella kennen de meesten wel, want die zit bij de schaatsvereniging. Maar die zit bijvoorbeeld ook bij LACO. Dus die komt ook op een andere manier een heleboel schaatsers tegen. Ja, en jij hebt dat natuurlijk in dat nieuwe pak geschaatst op die kampioenschap. Ja, op die kampioenschap heb ik in het nieuwe pak. En ik neem aan dat u toch een mooie medaille gewonnen hebt. Ik had nogal wat concurrentie. Ja? Ja, heel veel concurrentie. Nee, ik heb het niet gered. Weet je wat mijn probleem is? Ik ben geen korte afstandsschaatser. En op zo'n clubkampioenschap dan schaats je een 500 meter en een 1500 meter. En die punten worden bij elkaar opgeteld.
Net als landelijk en internationaal ook gebeurt. En ik verlies op de 500 meter zoveel tijd. Dan kan ik op de 1500 niet goed maken. Anderen die rijden die 500 meter. En die staan dan zo al een paar seconden voor ten opzichte van de 1500 meter. Als er nou een langere afstand bij zou zitten, dan zou ik meer kans maken. Ja, maar als voorzitter dan moet het toch mogelijk zijn om die al langere afstand bij te krijgen. Ja, nou, dat is een goed idee. Dat zullen we eens voor gaan stellen. Ja. Zodat ik ook kans maak. Ja Jan, skileren, dat gaat er nu ook aankomen. Hè? Ja, dat hebben we overigens de afgelopen jaren ook al gedaan op een park in Geleen. Daar achter McDonald's. Daar is ook vaak al geskielerd namens onze vereniging. Maar dat terrein wordt drukker enzovoort. Dus we gaan komend jaar, daar zijn we bezig om op de Hamen in Beek een ruimte te huren. En dan elke dinsdagavond zometeen te gaan skileren. Ja, maar het zou natuurlijk ook wel... Die wielerbaan in Geleen, is daar geen mogelijkheid om daar te gaan skileren? Ja, dat is wel. Maar op elke dinsdag en donderdag heeft Michel van Dijken met zijn stichting Wielerbaan de ruimte gehuurd. En terecht, want op die manier maakt hij er ook goed gebruik van. Dus overigens daar zal ik de komende tijd ook nog wel eens te vinden zijn om mee te fietsen. Ja, je bent een mannetje van alles. Maar ja, schaatsen en wielrennen... Schaatsen en fietsen horen bij elkaar. Dat zijn echt... ik zeg altijd maar zo. Er zijn niet twee sporten die zo dicht bij elkaar liggen. Zelfde spiergroepen, zelfde uithoudingsvermogen, zelfde soorten gebruik van je spieren. Ja, die club van jullie, die Limburgse schaatsvrienden... Daar is natuurlijk alles bij medische begeleiding, fysiotherapie... EHBO? EHBO wel, maar medische begeleiding en fysiotherapie... Zo erg zijn jullie nog niet. Zo professioneel is het nog niet. Weet je, dat willen we wel allemaal graag. Maar je moet het zo zien. 2 verenigingen zijn bij elkaar gekomen. Je begint nu weer te bouwen. Een technische commissie met een goed winterprogramma en een goed zomerprogramma. Een baancommissie die zorgt dat alles rondom wedstrijden bij de baan goed geregeld worden. Ik heb op het gewestelijk niveau nu ook weer veel contacten gelegd. En afgelopen jaren hadden wij hier ook gewestelijke marathons. Ook voor mijn niveau. En er wordt best hard geschaatst. Maar die waren helemaal weg. Omdat het is verdwenen. Met de gewestelijke marathoncommissie hebben we nu afgesproken dat er komende winter in elk geval 1 gewestelijke marathon weer naar Geleen komt. Prima. Mogelijk 2, maar in elk geval 1. Ja, op die manier moet je toch ook weer het schaatsen hier nieuw elan geven. Ja, ik neem aan, voor de media is een trainingsavond ook niet interessant. Hè? Nou, het gewone trainingsavond niet. Een trainingswedstrijd, zoals we vaak op zaterdagavonden hebben, kan wel interessant zijn. Dan kun je eens kijken van, dan kun je in elk geval een sfeerreportage maken, hoe het in zijn werk gaat. Wat er voor nodig is om zo'n wedstrijd, want er komt nogal wat bekijken, om zo'n wedstrijd goed in goede banen te leiden. Je hebt een scheidsrechter nodig, je hebt juryleden nodig, je hebt mensen nodig die de blokjes leggen. Ja, en niet in de laatste plaats. Je hebt natuurlijk ook wedstrijdrijders nodig. Dus het is een samenspel van alles. En wat wel heel leuk is, en daar nodig ik jullie nu al voor uit. We hebben ook weer gewestelijke kampioenschappen. Afgelopen jaar was dat een gewestelijk kampioenschap voor 100 en 300 meter. En 500 en 1000. En dan komen dus schaatsers uit het hele gewest. Ja, kom daar eens een keer een verslag van maken voor radio en televisie. Is erg leuk. Ja. Hoe doet ze tot slot zo'n vereniging zich financieel bedruipen? Contributie. We krijgen wat subsidie van de gemeente Sittard-Geleen. Daar zijn we natuurlijk altijd blij mee. Ja, hier en daar nog een sponsor. Maar dat valt niet erg mee. Maar en gewoon abonnementen verkopen. Hè? Als je lid wordt bij ons en je wilt een avond schaatsen of 2 avonden schaatsen, dan kun je verschillende mogelijkheden voor kiezen om een abonnement te nemen. Dat je elke dag, als er ijs wordt gehuurd door onze vereniging, op het ijs mag. Of dat je een knipkaart neemt en dan zeg je van er zitten 15 knippen op. En als ik elke week 1 keer kom, dan kun je ongeveer de hele winter daarmee mee toe. Goed Jan, ja, de grootste wens is natuurlijk die overkapping. Hè? Verder geen wensen? Jawel, koud weer en echte winters. Want dan kunnen we ook eens gewoon buiten schaatsen op natuurijs. Want daar is het natuurlijk allemaal om te doen. Ik vind schaatsen op een kunstijsbaan prachtig en hartstikke leuk. En het geeft een goede sfeer en je kunt er heerlijk je ei in kwijt. Maar mijn droom is toch echt om een keer de Elfstedentocht te schaatsen. Oké, wens ik je veel succes mee. Dankjewel.